Het startschot van de fietsvierdaagse werd dinsdagochtend gegeven door wethouder Daan Jansen. Even daarvoor hield zijn collega Wim de Schrijver het openingswoord. Bestuurslid Gerda van Stelten van de fietsvierdaagse vertelt wat de deelnemers kunnen verwachten. Gezelligheid, mooie routes. Op elke dag is er 1 stempelpost voor alle routes, dus dan wordt het lekker druk en gezellig. De horeca en dergelijke waar we zitten gaan er ook iets organiseren en dergelijke. Dus ja, dat wordt een feestje. Ja, want dat is het verschil met voorgaande jaar. Geen verkeersregelaars en maar 1 controlepost. Ja, geen verkeersregelaars meer en per dag 1 controlepost waar alle routes terechtkomen. Ja, die verkeersregelaars is wel een probleem, geloof ik. Ja, kijk, we zijn na corona gehalveerd met het aantal vrijwilligers. Dus we moesten keuzes gaan maken. Dus we hebben geen verkeersregelaars meer. We hebben wel bij gevaarlijke kruisingen staat een bord van let op gevaarlijke kruising. Maar op een gegeven moment kun je het gewoon niet meer bolwerken. Als je van meer dan 100 naar een kleine 40 vrijwilligers gaat, dan moet je keuzes maken. Ja, en dat betreft ook de routes, hè? Want normaal hadden jullie een team eigenlijk wat de routes uitpeilde. Dat was er nu ook niet. Nee, dat team is vorig jaar gestopt, dus dat hadden we nu ook niet. En nu hebben we bij ons een van de oudere bestuursleden, die heeft de routes gemaakt en dat is via knooppunten. En dan daartussenin nog wat weggetjes en de route is helemaal uitgepeild. Maar de mensen krijgen ook geen route op papier mee. Dat had ook namelijk, we vonden heel vaak de routes hier op het plein. Of ze staken ze in de fietstas en die kwamen er nooit meer uit. Ja, en wethouder de Schrijver die deed al een oproep. Vrijwilligers, meld jullie. In hartekreet in uw ogen. Ja, absoluut. We hebben op dit moment nog maar 3 bestuursleden. En dat is echt te weinig voor een evenement als dit. Dan moet je zeker met 5 tot 6 man zijn. En in augustus gaan we evalueren. En dan zullen we zien hoe we verder kunnen. En of we verder kunnen. Ja, want ik begreep, het evenement hangt aan een zijden draadje. Absoluut, het is 5-12. Het is 5-12. Kijk, we redden het wel met vrijwilligers, maar het is kiele. Maar als het bestuur niet genoeg is om het te organiseren, dan houdt het op. Je kunt niet een dergelijk evenement met 3 mensen doen. Dat gaat gewoon niet. Daar heb je, net ik zei, 5, 6 mensen voor nodig. We hebben 1 aanmelding nu erbij gehad na het artikel in jullie krant. Maar dat is nog steeds echt te weinig. Ja, en wat betreft het aantal deelnemers, heb je al een idee? Nou, de voorinschrijvingen zaten boven de 400, dat is niet slecht. Vorig jaar hadden we totaal 800 fietsers. Vandaag wordt er veel bij ingeschreven. Dat moet elke dag gebeuren, maar we weten nu al donderdag wordt een regenachtige dag, dus dan heb je minder daginschrijvingen. Dus ook dat is een gegeven waar we in augustus naar gaan kijken. Ja, en we hoorden net getallen van 2000, maar die tijden komen denk ik nooit meer terug. Die komen niet meer terug. En we zien het in het land. Hè. De fietsvierdaagse Weert is al gestopt. Er zijn er meerdere fietsevenementen in Nederland gestopt vanwege te weinig deelnemers, maar ook te weinig vrijwilligers. Ja, wij zitten ook op dat randje nu. Dus we zijn met de man en macht bezig om te kijken of we kunnen gaan kijken of we kunnen fuseren met een andere organisatie. Dat wordt onderzocht straks. En we gaan gewoon kijken van op een gegeven moment moet je heel realistisch naar de cijfers gaan kijken. En zoals altijd is er weer een goed doel. Ja, tuurlijk. Donderdagmiddag hebben we het Rad van Fortuin. En de opbrengst daarvan die gaat naar de judoclub van Rudy Verhagen, Judo for All. Dat is voor mensen met een G-judo. Die hebben volgend jaar een WK. En daar willen ze het geld voor gaan gebruiken. En iedereen, je hoeft niet per se te fietsen om aan dat goede doel mee te werken. Dus aan het Rad van Fortuin te spelen. Dus iedereen kan donderdagmiddag de Witte Hoeven inlopen en gezellig meedoen als ze dat willen. Dus hoe meer we ophalen voor Rudy, hoe fijner het is. Merci.